Hallo. Oh, hey, shit, dat ben wij. Dat zijn wij. Grappig. En wij zijn Ilko Dekkers. Tjerk Botema. Tjerk Wortema. Misschien moeten we hier praten. Misschien heb ik het Hier beginnen? En wij zijn van de provincie en wat hebben we jullie geleerd, Tjerk? We hebben geleerd dat is net al te vol in die assistent in je blauw als je op deze bureau contactdagen, maar dat is gewoon echt als een soort van missionaris dan de meeste tammast en dat hij een hand drukken mast. En dat is heel lekker lunchkast hierachter, grote zalm, broodje grote zalm, dat is heel lekker. Ja. Maar naast het broodje zalm, wat wil ze naar de mensen toe brengen? Ja, het boodschap hè. Het boodschap van de Friese taal. Dat klinkt wel heel evangeliserend. Ja, maar het is natuurlijk gewoon een soort van evangelie, toch? Ja. Nou, wij gaan een hele mooie boodschap namens de provincie. Taaltreffen.nl. Oh ja. En daar kun je Sherman de mogelijkheid bieden die de subsidie die de provincie biedt. Ja, €12.000. Voor subsidie en advies. Voor een website. Dus nogmaals. Friese website. Welke website? Weet je nog? Ja, op taaltreffen.nl. Maar voor die eigen website in het Fries. €12.000.